Goedemorgen. Goedemorgen. Met wie spreken we? Met de vrouw van de slaapkamer. Je zat natuurlijk te kijken en dacht inderdaad, hoe weet Johan dat ik ben de slaapkamer? Nee, ik weet dat hij het weet. De vrouw van de slaapkamer. Goedemorgen. Wat grappig. Ik zal het even voor de kijkers die het niet weten. Deze mevrouw heeft, volgens mij vorige week gebeld. En toen heeft Johan voor jou een legging gedaan met verleden, heden, toekomst en een prognose. Maar hij kwam natuurlijk met een aantal bewijzen dat jouw man, die nu niet meer hier is, zag dat hij de kamer mooi vond, de slaapkamer. Want die had je helemaal opgeknapt. Ja. Precies. Nou, dat was natuurlijk heel erg grappig en daar hadden we het net ook over. En je belt weer, want wat is er? Ik wou even erop reageren. Dat vond wel grappig. Ja, toch? Nou ja, weet je wat? Zullen we dan ook nog... Heb je nog een vraag? Want je belt natuurlijk ook... ik had één vraag. Ja. Is hij nog bij me aanwezig? Volgens mij heb jij gisteren wat gemerkt. Ja. Ja, want dat is het eerste wat hij doorgeeft. Van, ja, gisteren heb jij wat gemerkt, waardoor jij weet dat hij bij jou is. Ja, daarom. Ja, grappig, hè? Ja. Ja, ik vind het heel fijn dat je het ook dat je het zelf ook kan ervaren. Want ik spreek natuurlijk ook een hoop mensen die dat niet hebben. Ja. Nee, ik vind het een hele gave van boven. Ik ben er heel blij mee. Ja, leuk. Ja. Okay. Gelijk al in het begin hoor, was hij bij me aanwezig toen ik... dat heb ik dan verteld, dat hij gecremeerd was. Ja. En dat hij levensgroot bij mij in de deuropening stond. Nou, daar staat hij nog steeds hoor. Mooi. Oké. Ja, hij is, elke dag zie ik hem. Nou, hartstikke fijn. We gaan gewoon zo en zo... Ik ga sowieso eventjes wat voor je bekijken. Dat ik denk van, want hij maakt zich een beetje zorgen, heb ik het idee. Dat geeft hij me door. En dat heeft met je financiën te maken. Ah. Ik weet niet of je een bepaalde rekening hebt gehad of wat dan ook. Maar... Jawel, maar ik krijg terug. Oké, maar hij maakt zich wel zorgen. Dus Ja, kijk wel een beetje uit. Geeft dat geld nog niet uit? Nee, dat geef ik ook niet uit. Want ik denk, ik moet nu die stookkosten gaan nu toch omhoog met die winter en zo. Daarom. Ik denk, ik laat het lekker staan voor het laatst van het jaar. Doe je verstandig aan. Ja. Nee, je bent een wijze vrouw wat dat betreft, maar dat zegt hij ook. Hij hoeft zich om mij geen zorgen te maken. Het gaat wel goed. Ja. Het gaat wel goed. In het begin was het even slikken natuurlijk. Ja, tuurlijk. Ja. En ik heb alles wel weer op de rails. Dus, Mooi. Je moet er wat meer op uit, vertelt hij. Je zit te veel in je hockey de laatste tijd. Wil zich daar even niet mee bemoeien. Hij zegt, je gaat er niet zo vaak op uit. Nee, maar je begint dat een doe beetje ik een huismus te worden. Ja, dat is zo. Daar heeft hij gelijk in. Oké. Maar zo gauw, als ik zin heb, dan ga ik. Maar, het is nou ook niet het weer ervoor. Dus, nee, maar probeer er wel weer een beetje op uit te gaan, want dat zou je wel goed doen. Jawel. Straks met de zomermaanden dan gaat dat wel weer lukken, denk ik. Hadden jullie een bepaald plekje ergens buiten waar jullie heen gingen? Ja, we hadden een grote hond en we gingen altijd de duinen in het strandhof. Ja, want hij heeft het over een bepaald plekje waar jullie altijd heen gingen. Hij zegt, ja, daar zou je weer eens even naartoe moeten gaan. Daar zou je van opknappen. Ja, natuurlijk. Ik weet het wat hij bedoelt. Ach. Dat is bij mij in de buurt. Ja, dat is niet zo ver. Nee, want toen hij zo ziek was, toen kon hij niet zo ver meer lopen. Dus dan gingen we altijd naar ons bankje. Juist. Ja, jullie plekje, zeg maar. Ja, ons plekje. Ja, ga daar eens even lekker heen en ga daar eens lekker uitwaaien. Ja. Ja, maar dan wel als het sneeuwweg is natuurlijk, hè? Want anders krijg je misschien ongelukken. Dat moet je niet hebben. Nee. Ja? Nee. Ik weet niks meer te vragen. Nou, dan ben ik blij en geniet van dat mooie plekje. Dank u wel voor het bellen en nou ja, fijn jaar. Ja, en jullie hartstikke bedankt en een fijne zondag nog verder. Jij ook, dankjewel. Doei. Dag.